Zes jonge leefhavers van de winter het graag. Dik ijs en alle dagen de regen zonder. Maar zo vier is het nog lang net. Het wetter is joerterdij net het terrein van rieders. En dat vernemen ze bij redensfabriek Zandstra op een jouwer. Daar leidt een grote variër te wachten op de kjeld. En dan wordt het hier een stuk droger dan dat het nu is. Ja, want je hebt een pikoe hier gewoon. De laatste 4 jaar weer steeds overal in Nederland weer de natuur is. En daardoor hebben wij leuke handeldingen. Vliegen hier koede maar een raak rieden worden. Je hoort op een dij, een Ierlien, wie het in Ljouwert haast 20 graden kouder als nou. Net smaarman Piet Paulusma hoeken we voor eerst net op zijn winter te rekenen. Voorlopig nog helemaal niks. Het is ruim niet plaats van sneeuw. We hebben een tiergezachte winter. Hij zit op hetzelfde niveau als 2000 zo'n. Mooi record van januari. En Takemieke zit er wel wat winter aan te komen, maar dan is het door wat lichte frost in de nacht. Ja, en dan is de afwachting. En zat nodig het winter milde luchtig hield het weer terrein. Toch jouwen ze de moed net op bij Zandstra en rekken ze nog op betere tierden. Er wordt gewoon terugwerken, want als de frost komt, moeten ze de kleer voor wezen. Het bedrijf bestaat al 200 jaar, bijna 200 jaar. En we hebben in die jaren is het natuurlijk wel vaker dat er geen winterwist is. En die jaren heb ik altijd goed terugkwam. En een jaar zonder natuur is, dat zou ik zo maar kennen. Buiten is het 9 graden boven nul. Binnen in de Ljouwter ijshal is het koud genoeg om op kunstiers te rieden. Want daar binnen de leefhavers nul op ongeweest en dat kennen ze vernemen. We hebben het extra druk. Afgelopen zondag bijvoorbeeld, dat was de drukste zondag, of bijna de drukste zondag in het 34-jarige bestaan van de ijshal. Wat dat betreft profiteren we er wel een beetje van. Maar toch hopen we met z'n allen wel dat de natuurreis komt. En daarom moet er goed getraind worden, want je weet om eens nooit.